Me bali wa mooi si jodi tapu na feira weekend voor 27 maart 2020 aini sana kone en me hoop dat je alles aan je go boom aan ayu en ami ay go ubigip kin lati mana o se fi wani omdat soms als aan je druk je en we gaan bereiden je voor op een dusdanige wijze en soms krijg je niet genoeg tijd voor doedati. Maar je probeert zoveel als mogelijk voor doen den dat. Voor zorgen dat je alles aan de in orde. Maar de kind dat je bagili, moet teken verder wanneer tapa radio en tapa tv qua volgende dag rond 11 uur. Tida ano leuk voor de tapa tv om 11 uur, maar als alles goed zit, dan me denk je voor je begrijpt de boyboom. Dan tussen 3 en 4 dan het programma de ook. Omdat we een pikje probleem bij deze heeft, een probleem na ik kabawa, me neem ook kwalijk. We doen al best, maar soms zijn hele goed. Dus maar later op televisie. Ik denk half 4 uur. Tussen 3 en 4 met een takking. Maar voorzichtig dan. Je kiest een programma voor SD. En natuurlijk doe voor die dan. Tama, elo voor jou. We doen best dat hij aan de tap tv. Tide we behandelen een aantal senjangen Yubaka. Migia nummer door sa ik heb bericht toe even aan de 8788547. 8788547. Dat ik heb bericht toe naar WhatsApp, naar SMS bericht. Dat kan. En ik heb bel ook toe altijd op 485871. 485871. Dire, want moet je zien wat ze mij pikken me aan zodat ik meisje neus. Normaal doe mee aan verkiezing. Maar zei de, abe komt ons aan, mano. Of had ons aan, maar laat is een probleem. Oké, maar o taki aba. Later o taki aba maisha neus pisi. Tu mo espansa pe. Ma o lukude. Go loco. Me look hoe vis was aan ja, boem snel uit die mensen. Vandaar. Ja, goed. Ja, denk ik. Niet heel leuk. Maar. Oké. Ja, dus we behandelen we luku desan, we taki desani, we bespreken desan yang ayu. Sang elolo. Ik heb een later ook wat op mijn nu story.
Want u begrijpt dat ik maar nu zou doen mee naar verkiezing. San precies om checken te sana atori voor Maisha neus. En later even boom kan ik me bel party voor NPS. Want de man tja staat gewoon rechtervisie wat ik daarover ook toe. Ik hoop dat het me lukt voor kiesie party. Maar me kan verstaan ook toe. Zij de meke metegi taki NDP, te metegi zonde taki. A regering, de man denki frustu en eigenlijk als even fusu wat de man wani kwai ni you ede voor boya you. De man ha beleid en eigenlijk die arapoki be kisi de mooi taki de doke jabi visi man a hi visi voeding. De man poti wi ainya a nonsense saude no. Ainya rammel saude. Je begrijpt. Maar me leg je uitgeven, dan zei de mekke. Eigenlijk, me onderstrepen die me onderstrepen me mekke aliki. Minister Steven Sanfu HI. En ook de minister Gilmore Hoefdraad voor Financiën. Me mekke jere man. Ime aliki de man. En in aliki de man boom. Te me mekke jere man. Me mekke aliki de man. Tapu 23 maart 2020. Even no je denkt snel dat me tegen dat je na monde die passade. Dat me meke yes Stefan Sambaka. Eside 26 maart 2020. En dat ben de voor de woko. Dan me meke alleen. Mohar alleen voor Sata. Veda. Committee Sata. Committee Monde. Committee Donderdagi. Dat je first dat aki, de man beleid, de man denk je frust toe, en de man eigenlijk, wat sabat ik me net aki, de man sabi pede e chaya konde go, de man e sabi pede mgwanga konde, de man no sabi fafu do anga konde. Maar me meke begrijp dat hij. Maar soms te bagili taki dana bagili taki da ya bide man en bijna me wangire mal leti je vene taki kane bagili ko na mais don taki sani amano wani gi kans awet angari dia me meke ali kidale me meke you ali kidale maar meke mi go na toli va quarantaine. Onat mi betay ju kaba. Ai. Vergis is ja. Later duidelijk. Nee, kan ik dat dolly van quarantaine. Omdat, we leiden me af de informanten voor mezelf. We leiden me af soms. Want hoe kan je zenden deze aan een versie game toe toch? Het is de bezig dat we zenden deze aan game dan. Ja. Het dolly van quarantaine. Look hoe we aan spelen even voor SD. En, mi weet dat ik kabataki. Fout de jaar zo. Ik heb geen takje, ik associeer. We roepen altijd op voor volgende maatregelen op. We roepen op voor zorgen dat alle woken samen. Voor zorgen dat a virus no paatje sevi. Awan zodanige wijze dat ding. A gezondheid zorg voor no man tjaing. We roepen op. We waarschuwen je ook toe even naar tjaing sevi. Volgens de maatregelen die a regering, die a overheid vaardig uit. Wo Bali. Allee, je vrouw Bali de man taki no go anga zomaar. Usap teke alama bete ken kik. Alama holy en blok. Alla tour te neti mofu te neti. Abe u kik gewoon te wete ke. Kan you buy want to wars. We see don't want to forfeit. We nya want to sausages. We nya we holy u blok gewoon. Soms if a weekend deso. Da if a wang agwede. We boss gewoon. We koche neki. Amag. Maar die jij niet wat daar situatie no.
Dat we actually laat de maje holy de blok. En dat de dames je jij niet de blok ook toe. Dat je holy en eva zo. Omdat na gi allow boom. Na gi allow gezondheid. Die moet go voort. En niet die zie. Maar ook toe. U roep op ja zodat jij go om de autoriteiten. Dat de man met you een gevoel. En de man pak die serieus aan. En dan kunnen we zoveel uitleggen. Doe wat. We treffen maatregelen. Nu moet je die maatregelen treffen. En die zijn taki. Desa ni wakaboom. Nu, je moet dan een pipi en je lukken voor die richtlijnen. Voor dat sama holy ja de richtlijnen. Omdat de man taki, die lezen naar scheepsrecht. Ook is een geval voor SEH. En dat wat taki bijna dat je no bent voorbereid je lukwas aan voor SEH van zijn waka. Maar ik ook gwa Holland. U begrijpt dat je maar kwabi corona. Easy. Samai konya konde baka die echai kon. Deze man hij wordt gecontroleerd. Sorry. En een fasie. BE taki. Hey, de man check allemaal. Eigenlijk had dat die bij eerste gevallen. Want de eerste opala niet die kon. Ja, luchtruim maar bij tapu al zodanig. Dat is maar piki. Dat maar bij piki man toch. Je begrijpt. Oké, dit dat die wij. Nee, voordat je zei, quarantaineprobleem, maar ik kon aan hoog risico, laag risico. Mi breed het akide puas aan de bika. Ik kom tot 2 seconden. Als ik ja dan was maar sabi samai miti. We kunnen dat ook niet meer traceren. Dus als aan die voor hoog risico aan laag risico land aan weet ik veel. Vanaf dat biggie taki als dat je niet begrijpt als aan de. Want je kan niet meer gaan traceren in het buitenland. Ja, sama koya kaba, sama be miti. Je begrijpt. Of je normaal lukt dat hij daarom meke abe boom voetek je uiterste gevallen in deze taki allemaal die komen tot kom. Ik ga in die quarantaine. Maar nee, maar komen tot Guyana. De mas doen voor VVD. De mama gauw thuis quarantaine. Om voor ze maar gauw thuis quarantaine. Om voor ze maar je moet voor controleer ding. Dus if je holy de sama wan pesi me begrijpt dat je daarom ik met van voorbereiding. U ben tref boom voorbereiding voor taki. Te we meke sama koma accommodeer de sama. En dan awoko no bigi so awan pesi dat ik control de sama de mo boom. Taki hey de man ook glippen erdoor guastati guata pesi of sang. Begrijp je? Maar nou allemaal thuis quarantaine van je luku de man. Vare mij doa controle. Na gewoon de mij rij passen na ausu. Of de mij gote na sama. Vare mij doa controle. Dat is die duidelijk. Daarom de mij doa ke de fuka. Te de journalisten access aan van a quarantaine, thuis quarantaine. Wat te jali de man vooral is de na persmoment. En de man, ik was zo'n irritatie ik kwa de man. Ik heb de willy voor leggen thuis quarantaines aan uit. Nee, maar omdat denk. Als je van doet controle, dat nog duidelijk. Want meer verder dat je, even jullie deze maar niet overheidsquarantaine. Dat die man op zeker dat je hebt grip op deze man. Voel ik dat je, ja, maar je naar je borogwe. Je begrijpt. Maar je pot je maar zo. Onte je go lukwa man. Onte je passen, onte je doet controle dat je inderdaad maar jou zo. Weet je wat banti die was maar lukken van de takjes aan van banti. De man taki volgens mij, ik weet niet hoor, kan hem niet misha piside. De man kwam aan rijden maar ik gide banti. Maar nooit die de informeren gemeenschap dat je zo de bij gide sama banti. Dus jullie de aan zo zie, si wan zo aan bandjes zo aan sama ja, die voorstaan. Nee, is de voor de takje taki. Tenminste, even de man bij takje afesi, om het een goede hoor, dat mi no bij je. Mi bij je, dat mi mishen. Je begrijpt. Maar dan even wasabi.
Natuurlijk, we look op is van eigen verantwoordelijkheid voor deze man. Maar you, ik galanti die abi a verantwoord wa you tapu. Na you no mu gi kansa no wasama. Ona ki abi tanga ide sama ini to. Jo vene taki ye mi no miti no wasama di abi corona nga weet ik veel. Alle je vrouw die komt toch go sudo in die plane gewoon vrij en blij. E kwa sanang. Die kosa kaya ne yo taki ibe mi changa corona sama. Sama fi di miti kong abi corona. Terwijl is duenya play ibe kataki da chara sense for si duenya upalanito. Maar you si so kabataki ome sama ne teke nou ang verantwoord die de abi. Dan moet het go ja uiterste. Meke allemaal tang aini overheidskarantine. Natuurlijk dat abi si mi ye taki kabataki ye ma bagi di dadem se kade sangi de sama atu dem se kan daarom meke taki na overheid de ma sevi abi a verantwoord toe. Ik begrijp. De ma sevi abi a verantwoord toe. Vous se kala san dat de sautu sange ke sau kisi is de na fukong. Wat a vrouw het taki a bengo doen sani. Maar dat je controle bij dit op een moment. Kom nog bij kijken. Ja, je begrijpt even controle dit dat sama doe rapportage. Dus, ja, zo doe rapportage. Hoe heet het? Jerry Slijngaard van COVID management team met amukisir. Rapportage voor sama yo kisha rapportage. Want niemand deed controle. Of je want hem taki wa man bem jape nas mausu. En amano jape. Tenzij dat die da yo kisi rapportage da imta yupe amandego. Maar even na gewoon een rij passade sama usu. Dat jou kisi no een rapportage om ons vandaag te vertellen bij dat persmoment. Ik begrijp me. Natuurlijk, de meid ik heb 320 sama als ik het goed heb. Die jij niet, meer dan 300 sama die jij niet thuis quarantaine. Rij maar, bij de maatschappen voor controleer dat die. En hoe doe je dat? Eenmaal 24 uur. Of nou gewoon, weet wat ik heb polshoogte. Maar denk je dat je de man no moet maken de grapje mommy. Tegen natuurlijk wel eigen verantwoordelijk voor deze man die jij in quarantaine zijn. Dat hij moet de. Maar uiteindelijk naar jou, ik heb overheid heb je taak voor beschermen wie. Ik heb liever sama in je konde. Maar even je maken zo voor basale fouten. Dat uiteindelijk kan ik toch next slag. En als je me zo vinga ik van dan ben taki wa mu zo vinga. Nee, maar te was aan die foto wa fu halen aan wa fu kaarten aan wa fu takken. Dus dat mij doe ik irriteer de man aba thuis quarantaine vragen zijn. Maar jullie doen het nog steeds niet goed. Of niet helemaal goed. Ik begrijp dus dat we taki ja we taki. Want het kan niet zo zijn dat je gewoon een vrouw vie en hij gwe en niemand die er ziet. No asama die sla ararem. Kan de van we balia gwa telesude. Om het tape no wakago. En nu moet ze dan wel eerlijk zijn voor vertel pianga piago. Ange egi wagia go. Sama ange go. Pia stop voor je door telesuur. Begrijp je? Dus we maken het dan onnodig moeilijk en ik heb hem daar aan wani mi wan so ifinga ja management team maar me vind taki udwasan boom no de ai bali no taki wie niet wil horen dat gaan we maatregelen treffen. Dref maatregelen pas maar als je qua overheidskarantine en maar heb je eigen verantwoordelijkheid toch. Maar los daarvan hoe zal ik ook doen dat je controle de boom. Dat is controle de boete. En voor no man controle sama te de guai niet thuis quarantaine. Dat is solugu. Solugu taki uholi de sama. Awan dusdanig wijze tenminste wan pesi. Creëer zeker kon dat alles aan de van oudu de. En dat uholi de ma. Ai kost money. Maar a money de nooit die ka ipi mo a gezondheid voor weke burgers zijn ja konde. Als jullie moeten investeren even een potty money voor doasambu potty money. Ik begrijp. Maar ik voel. Hoe kibi we nana no nga sani. Dat even kaba. Akoton wasan die usevi. No man controle mo en jakore. En dat gaat bijzonder vervelend zijn.
begrijpt? Dus meer hoop. Meer hoop echt taki wang duidelijke richtlijn kon en duidelijk beleid voor de man zo goed taki de man controle sama. Want de man effectief teke mo sama kon en me sabe me sama ja Holland precies die moet kwete. Denk je Amerika bi sama ite tu. Ik begrijp dat je begrijpt dat je omore sama kon dan asani kan mo voor veli even. Easy. Dus ik hoop echt dat je de man corrigeert de piki sania zo en dat asan kago boom. Maar natuurlijk, de weet dat je zodanig dat je deze man abi egi verantwoord toe en niet die maar is man ik de verantwoordelijkheid ook toe en dat jij kijkt als aan een gevaar onnodig. Is de thematica milieuramwet aan een nationale assemblee. En ook wel go tumsi di pia nya milieuramwet san ya. Fukalu kwe wantadi. Maar san wan so hier sitaki sanikang. Want oppositie en coalitie samen de man bespreken wet ja zo zeker de man teke wan mooi ting de man make wet etaki aan stakeholders je kengi pakisi. En is ja een goed voorbeeld. De wet dat je een wet ja konde dat man sudong dat doe maar asan sa de man doen afgelopen vrijdag per de man kut te kut de man aye de man ay alikino an taman de man teke de wet. En dan milieuramwet ja zo een voorbeeld bakataki. Inderdaad, hoe man sudeke sana man. Hoe man sudeke parlement aan stakeholders. Hoe lever de bijdrage. Organisaties die o abi te maken aan een milieuwet of die moet doen controle. Dat de man gezamenlijk de man ilukwasani. En dat is takja sani pasanga mooi toch. Zo tu jugu de. Milieuramwet teke. Jugu de noto. Als wij hoor. En de man teke wet aan mooi. Ja, jullie gaan uitvoeren moet kweten. Isabi. Maar tenminste, dat je een kans van slagen. Daarover weet dat je een kans van slagen. En zo hoort het. Toen dat je weet doen aan Jakonde. En hoe dat je als een coalitie aan oppositie. En dat je de vet je zeven, de bet je zeven, de nak je zeven. Maar ken je maar ken je pakje. Kan de man schrijven hier. Coalitie oppositie sani. Dem figure hier san de point ja hier parlement. Kandidaat de man oma gedrag de fufu stand. Dat de we doen sani na puur luku a wet. Puur luku a beleid van regering. Puur soyeng uit i ati eke wasara maar dat je no apisi de nou boom. Dat maakt er niet uit of je jij partij die jij regering of je no jij niet. Maar soyeng uit je ati dat je asani ya no boom. Swanga so denki abi omobu. We gi toestemming voor do swanga so. Unai gi toestemming we bali voor stop aan apisi beleid die je doet want aan no boom ja kone. De gewoon eerlijk. Ik begrijp. Maar kan na gewoon de man wesa hizani a coalitie oppositie zijn poeda. Kan de oma gedragen. Maar dat al een mooi voorbeeld. Saf in de plaats is idee. En ja, parlement dat die de man keurenwet goed aan milieuramwet aan 29ste. Meke ook na meke je wa fragment en apisitoliazo monde di pasa. De minister Hoefdraad, Anga Stevensang, respectievelijk voor financiën, Anga HINT, dat de mataki de holy one vergadering. Imaliki mi bunsa mietaki, de man holy vergadering waarover mietaigi ja,
De man holy a vergadering tapu. Maandag 23 maart. A wet di de man e guaundo e kwata pu e saka e buya via. De man nima wet aan tapu feda 20 maart. Of Sata, sorry. Sata 21 maart. Wana musu de manim. Maar de man bigang in veda. En de man bigang in veda, sabi wan make duidelijk. Dat wan taki, ja bi wan paki zei peye go. Ja wan beleid sa je do. Isa sa je teke anya wet. Isa pay wani go. If je mene taki inderdaad. Iwani yepi. A kleine man iwani yepi a samenleving. Je teke bepaalde artikelen op. Aini a wet die nemen aan Sata musude. Dan monde no kan dansi kong. In principe ang ala brede smile. Ang ala lafutaki ook toe. Zij bespreek anya mite want a gesprek die me oddaigi ya. Nou een interview voor een Nationaal Informatie Instituut. Sadema holy baka di hufi anga Steven. Die de ma be abi anga SPSB. Anga VCB dat in de staatsbanken. En ook toe aan tafel. Let me introduce to you. Ama die best doen aan tafel ook toe. Mr. Chotelal. Dus de man is de vergader. Dat is met ja, im holy fast tagi. De man neemt een wet Sata aan. En een wet tampu. Tagi. Niemand. En nogmaals. Niemand. No mag seli Amerikan dollar. Dan de officiële handelsbanken. Niemand. En nogmaals niemand. Je begrijpt dus. Als een waka via een centrale bank. Jij go aba importeurs. De ma centrale bank de man go do de tori. En je bij piki zijn ja daarna. De handelsbanken je betrek je dollar fee ticket. Oké. Je voelt stapjes idee. Maar de man neemt wet Sata aan zijn metagi. Maar gewoon. Monde de ma eko de minister eko de ma ikos do de ma holy wa vergadering monde. Terwijl de ma holy wa vergadering naar alle waarschijnlijkheid. Terwijl de ma is doen e holy wa vergadering. Terwijl de man gi a interview na Nationaal Informatie Instituut. De president e potje handtekening onder een wet. Maar potje handtekening onder een wet. En dat de minister etaki a bespreken die de komoto aini na op instructie voor a president. Je. Dus mi wan lagi uit voor mij from you. Voor mij fanya you. Mi wan onderstreep gite. We taki de man a beleid. De man a visie. En a vrouw taigim tile taki de man sabi fafu du anga konde. Bika de pocha konde de poliencha de fonyo kaba. Isa chasani naticha de bom. Ano bumo. De man sabi fafu du. Dus dat terwijl de president een potje handtekenen, je goedkeuren na wet voor de man go publiceren in je staatsblad via het ministerie voor Binnenlandse Zaken. Dat de man is de vergader op instructie van zelf de president en een ondernemer die moet die importeurs dala. Terwijl de man verbieding nadrukkelijk had de opgenomen in je wet. Tagasan den op mag. Daarmee daar interview gi. Daarmee kwai baka. Maar daar interview gi. Sa e pasa. Monde 23 maart. Terwijl a president e potje handtekenen. Mino safa handtekenen van mijn poti. E van mijn haring wa links fosi. Bijvoorbeeld links onder. Daar mijn diagonaling.
Dama daai, minosa precies. Maar belangrijk, ama bij potje handtekening. Terwijl mijn potje handtekening, dan zijn deze jongens bezig. Hoevie aan sang. Minister Gilmore Hoefdraad van Financiën en zijn collega Stefan Sang van Handel, Industrie en Toerisme hebben op instructie van president Desiree Bouterse een bijeenkomst gehouden met staatsbanken. Het gaat in deze om de Surinaamse Postspaarbank en Volkskredietbank. Deze ontmoeting heeft plaatsgevonden op 23 maart 2020. Partijen hebben tijdens deze meeting stappen besproken hoe importeurs van valuta tegen een redelijke koers te voorzien. We zijn 2 dagen druk bezig geweest. Je begrijpt dat met de crisis rondom het coronavirus de verschillende lagen van de samenleving heel diep zijn getroffen. En onze focus is om toch wel het volk zoveel als mogelijk tegemoet te komen. Op basis hiervan, op instructie van de president, hebben mijn collega en ik, minister HIT, vergaderd met 2 staatsbanken, de SPSB en de VCB, en met een ondernemer, de heer Tutelang. Uit de bus is gekomen dat wij op basis van de basislijst, de basisgoederen, de lijst, wij de importen zo goed als mogelijk willen garanderen tegen acceptabele prijzen. Je weet dat op dit moment de prijzen de lucht uitvliegen en wij willen wij willen het keren. Ik moet zeggen dat na 2 dagen van praten we deze actie zullen overgaan. Minister HIT is hiermee belast. Maar het gaat erom dat de ondernemer bereid is via zijn eigen valuta tegen zeer redelijke koersen in feite aan de importeurs van basisgoederen dollars ter beschikking te stellen. En als we praten over zeer redelijk, dan zeggen we echt substantieel beneden wat er nu op de markt heerst. Dit zal zeker helpen de koers te verlagen. De importeurs die op dit moment zoeken naar valuta, die kunnen gecoördineerd door mijn collega, zullen er gesprekken plaatsvinden waarbij de SRD's op de staatsbanken zal worden gestort en dat die dan ook zullen zorgen dat de importeurs de valuta kunnen krijgen om af te handelen met hun counterparts in het buitenland. Ten aanzien van de dollars, dat zal zeker heel veel helpen. We halen een substantieel deel van de importeurs uit de markt. Maar verder wil ik nog een klein punt aan toevoegen, want dat is het tweede waarmee we ons bezighouden. We importeren heel veel uit China. Als ik kijk naar mijn collega, is het ongeveer 30% per maand. We hebben een swap die wij in 2015 hebben getekend. Begin vorig jaar verlengd. Een swap met China, waar wij in Chinese currency, RMB, in feite importen kunnen krijgen. Binnenkort gaan we met de centrale bank zitten, omdat de RMB's in feite gewoon daar zitten. En wij willen ook die importen uit China veiligstellen door zoveel als mogelijk van die faciliteit gebruik te maken. Dus via de staatsbanken zal spoedig met de importeurs van de basisgoederen worden overlegd, zodat zij van de markt gaan en via onze staatsbanken in feite hun importen veilig kunnen stellen. En onze tweede stap is om met de centrale bank aan tafel te zitten, zodat wij kijken hoe wij alle importen uit China via de RMB-swapregeling kunnen voltrekken. Ik denk dat we deze 2 grote groepen uit de markt halen. Naast natuurlijk het afkondigen van de wet, dat zeker zal leiden tot wat meer rust op de valutamarkt. Mi stoppen even voor meke mi onderstrepen laatste bisisa hoevitaki. Ama kai tusani. A oplossing voor chotelal. En ook toe a oplossing voor swap deal aan China. En amataki naast a wet. Mijn hola zijn ja vast. Mi no stoppen zomaar. Mi stoppen voor taigi jovi holy disi boom vast. Dus amataki chotelal oplossing groep 1. Groep 2. Na swap deal aan China.
En de toezania zo naast een afkondigen van wet. Dat wat ik a wet ook in werking en de toezania zo otang. Eke oplossing ja valuta probleem. I begrijp me boem. In tagi me voor me lei. En dat je mataki to. Amataki naast. Dat wat ik na samen naast. En we go do. Nou, we hebben een meeting gehad net met mijn collega van Financiën en 2 banken en een ondernemer. En ik moet zeggen, ik ben bijzonder ingenomen met de initiatieven van de ondernemer ter ondersteuning van het beleid om de koers omlaag te halen en om de basisgoederen betaalbaar te maken voor de samenleving. En het gaat erom dat er een voorstel is gedaan. Dat de ondernemer zelf middelen ter beschikking stelt aan andere ondernemers, aan andere importeurs, een pakket van basisgoederen. We hebben samen met hem gezeten. Ik denk dat we de producten moeten listen. En aan de hand daarvan nodigen we dan de importeurs uit van die producten. En het is de bedoeling dat hij dan de dollars ter beschikking kan stellen tegen een weer goede koers. En wat dat is, denk ik dat we nog even met hem moeten gaan bespreken. Maar dat betekent dus dat er een verlichting zou komen op de druk op de dollar. Het gaat in ieder geval een verlichting brengen op de druk op de dollarkoers. En ook met de andere maatregelen zoals de swapdeal met China. Waarbij importeurs die normaal uit China importeren eerst US dollar zoeken. En dan gaan converteren in RMB. Dat komt te vervallen. 30% van onze importen zijn dat, zoals mijn collega heeft aangegeven. Dus als die weg komt te vallen, dan heb je ook een flinke verlichting op de druk op de dollar. We kijken er naar uit. Binnenkort zal HIT de gesprekken starten met de importeurs van die goederen. Ik denk dat we in heel binnenkort die lijst ter beschikking krijgen en dan gaan we de importeurs uitnodigen. Me lafu omdat me realiseer me echt dat doe me realiseer me taki asan poli en een natitja de fonyo en de mano sabi inderdaad wat voor dwanging ik heb va afrouw taigimi de man sabi va voor dwanga konde omdat terwijl hij konde gewoon wet terwijl hij nemen wat wet aan. Die liggen long to konde van oosten tegen westen, van noorden tegen zuiden tegen wet boom. Nee tapu monde iteka wet feda efa beleid die abiso isabi peye go i stepa lasani mooi netjes uit dat na san jou tjea oplossing. Saide meke je doen tegenstrijdig sani tapa moment die je kondig a wet die je teken a wet. Nou waar regeren to of kotaki dus i want dat je met taki Stefan anga hoevi na gewoon uit den eigen a gewoon voor de lol de man komt dan de mij doen san. En dat tito de man zei vitaki op instructie dat want taki ano de man a presende de man maar terwijl man sende de man mijn potje handteken in tapa wet maar sale mij doe de sale man met jij niet vergaderen doe is tegen diezelfde wet die a president de bezig is tegen op hetzelfde moment. Dai denki luku eva sande kan. Denki luku. Dat want aki inderdaad afrouw no lei. Afrouw tagim taki de no sabi pefu guanga konde. De no sabi pefu guanga konde mo. Amataki. Groep 1 nacho de lalo chaya oplossing gidema. Ama opoti dala. Groep 2 na swap deal voor China. En a wet ekong. Daarnaast. Naast de toegroepen dat je hebt, ja wet ete die chai verlicht ete. Is je? Dus dan,
De mij teken you e holy voor de gek voor leggy uit taki. A wet die de man nemen aan a sata moes de a wet jo chai oplossing. Terwijl de man sabi de boomwang a kinkin ai. Taka san de no kang. Deka wet de na woko. De man say sabi 100%. Daarom ik hem tegi taki. De man holy you voor de gek. Daarom ik hem tegi taki. De man politiek de man pianga you. Voor holy suit. Ik oniki gomiti 25 mei. En dat je losi toweke bashala je de. Bokolai baka. Want if we taki na beleid, if we abi visie, if we sa favu chaya konde, if we sa precies peye go. Dan je teke een wet aan, sata moesde, dat mode, you uitgerekend, you sevi, e vertrappa hier wet. Maar dan, met jij igwa SD, dan aliki sa Stefan Santaki. Amai do eke. Boy, de maar, Daarom ik hem tagi gewoon vrij rustig tagi. De man manche konde. En dan een gitaar reden. Mina asanya de man, Stefan a fris man, Hoevina flexi man. Maar de man apoi chaya konde. De man apoi. I begrijp. De man apoi chaya konde. De man meke aligi Stefan san even. Sama tagi SD. Aba toli fuchotela. Terwijl ama nooit amano taki amano taigi hoevi. Want hoevi taki ernaast. Naast de toegroepen. Naast chotela. Naast a swap deal. A weto kondig af. De die san jo chaya verlichting. Nooit is Stefan taki. Nooit is Stefan taki. Nee hoevi. Nee. Het klopt niet. Nee, niet naast. Dus dat weto kondig af. Dan gaan we stoppen hoevi. Dat kon je zeggen toch, Stefan? Als je eerlijk bent. Maar omdat dat broeia kon, de man si de man liggen, de man si kritiek digi, de man si taki, sama de ete de banken op des ma ai, wakin taki ya op you ai ook toe. Nee, de man lonkong, kopoti fesi. O taki je, dat jou het kono kada wo stoppen aan voetjotela. Terwijl, hoeveel taki duidelijk niet stoppen na pisipia man taki gito. Ja man taki. Chotelal, swap deal, anga wet. Meke ogwa Stefan Sang, is de day. Aliki sa Stefan Sang, etaki is de. Aliki. Over het bericht dat er voor basisgoederen 8,50 wordt gehanteerd, terwijl de nieuwe wet zegt dat de centrale bankkoers moet worden aangehouden. Het project voor voedselveiligheid in het kader van COVID is een initiatief van de heer Chotelal en het was vorige week gestart. Het ging erom dat de heer Chotelal dollars ter beschikking zou stellen voor andere importeurs tegen een koers van 8,50, welke vele malen lager is dan de zwarte marktkoers die op dat moment 15 SRD was. Dit is voorgesteld om de prijzen van basisgoederen omlaag te brengen. Er was toen nog geen sprake van een wet controle valutaverkeer en transactiekantoren. Nee hoor Stefan, nee. Nou, bijna mi no wat je lei. Je lei. Ibe sabi toch? Awet tegen aan vrijdag. Awet tegen aan Sata wet tegen aan. En meer governor taki. Die dingen zijn besproken binnen regeringskringen toch? En dan vrijdag of hoe dat je moet naar verder mat. Dat de banken en governor abi lechangau. Want dat we leed toch? Je man taki met naar verder mat. Dat maar biganga de wet toch? Desan be jape olanga di we taki we dailon tu sa precies zou be do. Dat zijn Stefan van Veda inobe be de figo vergaat, zij vergader mo. Wat? A wet nemen aan kai sabito. Dus bijna eigenlijk mino be wan dai Stefan Gimo. Want mi vindt dat aan mij lei. Wat a wet be de bekend kato. Vanaf Saddam moest de 5 uur aan de duidelijk. Nou, waarom ga je in vergadering zitten met Chotelal, met SPSB, met hoe heet die bank? VCB. En je vriend, je collega Hoefie, in een corrigera man. Dat kom je doen alsof na verlaten pad omdat dat wet komt. Je liegt. Je liegt, echt. Je liegt. Mano daya mangi baka. Voor
voor basisgoederen 8,50 wordt gehanteerd, terwijl de nieuwe wet zegt dat de centrale bankkoers moet worden aangehouden. Het project voor voedselveiligheid in het kader van COVID is een initiatief van de heer Chotelal en het was vorige week gestart. Het ging erom dat de heer Chotelal dollars ter beschikking zou stellen voor andere importeurs tegen een koers van 8,50, welke vele malen lager is dan de zwarte marktkoers die op dat moment 15 SRD was. Dit is voorgesteld om de prijzen van basisgoederen omlaag te brengen. Er was toen nog geen sprake van een wet controle valutaverkeer en transactiekantoren. En we zijn ermee doorgegaan omdat we ongeacht of de wet nog door zou gaan willen bereiken dat de prijzen van basisgoederen in ieder geval omlaag zouden gaan. Nu dat de wet er is, zal de centrale bankkoers worden gehanteerd en deze is op dit moment veel lager dan die voorgestelde 8,50. Zeker in deze situatie is het belangrijk dat de basisgoederen betaalbaar blijven voor het publiek. Het model wordt nu aangepast naar de regels in de nieuwe wetgeving. We zijn bijzonder blij met de initiatieven van de private sector in het kader van voedselveiligheid en voedselgarantie met betrekking tot COVID-19. Met name Chotelal en Combi-markt hebben aangegeven dat ze voor veel basisproducten nu al verlaagde prijzen hanteren. Daarnaast, er zijn gisteren en vanmorgen gesprekken geweest met de winkeliers, winkeliersverenigingen, Chinese verenigingen, de importeurs, leveranciers en er zijn afspraken gemaakt. Het doel is dat de winkels zoveel als mogelijk open blijven en dat er geen sprake mag zijn van prijsopdrijving. In de afgelopen periode heeft de ECD een aantal winkels aangedaan. Eigenlijk koffie kapjes, ja, want eerlijk gezegd, amataki next mo, noang bumusan amataki guanamo ten aanzien van Chotelal sani. Maar eigenlijk, ifu stataki sa amataki. Dus eigenlijk amamwani kon kinde versie eke na jawet kone de man stoppen aan Chotelal sa, maar de man ilei. Na omdat deskundige die poa wet pisi ke wan puzzel giu boko so ifa a wet no woko en so ifa de man abi dubbele agenda nga hi wet ja. En de man ai tegen a daadwerkelijke probleem. En nu komt het. Want nou, willens of niet, de man poe Chotelal enya systeem. Ko go van daaruit. En na pena sande ube so itaki na pe probleem op begin. Want de allemaal moet go zoeken naar de centrale bank. Jij nu. Dat je dat big kel voor mij dat en toen. Want hoeveel na minister van Financiën ano gewoon aan een bagili je taki. Hoeveel taki? Want gaan bigi verlichting. Die Chotelal bio gide ma money. Want gaan bigi verlichting. Die China swap dealo woko. En daarnaast, a wet. Maar no. Ik denk dat China swap deal kaite, maar denk dat ik na 9% na, dus a 30% maar dat ik de. Min verdiep mij in jouw tolima. Naar alle waarschijnlijkheid dat 30% die hoef je taki tenminste statistiekbureau taki. Het klopt niet. Maar dat ik 30% zijn niet maar 9% na. Maar koffie kan dat. Dus daarna a wet voor van 9% voor China uit, dan 82% voor de importen. De centrale bank moest zo giden Amerika dollar. Of valuta. Ik begrijp. Centrale bank maakt druk aan. Akan. De ma holia drukking. En precies na heb je probleem. Daarom ik ook dat ik a wet no boom. En met dat ik Stefan en Lei, maar ik lei omdat die regering, a sem regering, a coalitie je ondersteunen regering, din kwam a wet tapu veda. En minoma taki de man op sabi a wet die de teken. Waarom ga je met Chotelal en die banken zitten voor 1 dag? Terwijl je hebt niks gedaan. Terwijl je sabi dat je wet de kon.
Je wil kunnen wet. Waarom voer je een tweedelig beleid? Eigenlijk die kotti de zelf, je want voeding, weet dat je mag. Maar toch je bijanging. Toch dat maar je hoort voor de gek toch? Easy. En daarom denk ik, hoe dat je de manomatje konde, de ma safa voedanga konde, echt de letterlijk de ma sabi sa dem toe. De ma sabi sa dem toe. De ma wil dat je de ma no na van de hak naar de tak gewoon zomaar de ma jompo. Gewoon zomaar. Is op te sabi a code via telefoon. Dat is gewoon zomaar je druk aan zomaar in de hoop dat je druk aan je is. Maar ja, sabi a code. En vaak genoeg in hij vinden toe. Nadat je de heren jij dwanga konde ja no. Alles aan die de ma weki gewoon aan man de ma want do in de hoop dat jou go bon. Daarom make je oproep die de baka na stem die de man tapu 25 mei. Arregere ya no poitje ya konde. Arregere ya nabi fisi fuche ya konde. Arregere ya de denki frustuka. Kede ma go relax. Kede ma go reserve bank. Kede ma go in ja oppositie. Dat de man voer constructieve oppositie. Meke de leven de bijdrage vanuit de oppositie. Maar de man no ma deny de. De man no ma gileiden. De man uit. De man uit no. En dat in je veld, om mensen maar is dood, dat je aan rafia, om mensen maar bij verwacht van prijszakken. Teilu komen wenki, je meke bekend maken van prijszakken of nieuwe prijzen in SRD. Alla de koers die de mij hanteert, de ondernemers. Na koers meer dan 10. Nou, voor de man hij hanteren koers voor 57. No aanvoeding hij hantering. No, voor de man hij hantering. Alla de waki man, alla de bouwmaterialen man. No aan hij hanteren als 57 zijn die data gide. Maar is duidelijk zei de me de man nou hanteren toch? Want later de man vindt ja me kan dala baka voor de man go bij de man nou vinden. En dan gaat de fragmenten die meke aliki, mi gi duidelijk zijn een probleem. Mi pua in beva toligi, van de man probeer voor belazer you. Dat je weet die de mij te krijgen voor belazer you, dat de man op gebruik want tasani, zogenaamd, dat je de gi oplossing. Maar dat zou ook niet lang duren. Mi no wani actie niet eens beetje te lale fene money. Maar onlang heb je holen vol. Natuurlijk kan ik niet doen, maar ik kan holen dat je, hey papa, go holen deze maar zoet, afar kiezen wie niet dan. Hoe los je er, mio jepi. En dat is een beetje bedoeling aan, want ik tasan. Isabel langa je kutu voor de hey prijs, dat beetje te lal bij deze instinct. Van we gi alle de ondernemers, omdat de man bien. Maar bien. Rasensten ja prijs ik guatabune habe mubite sevi anto. Ik redden de engel. Mam taigi kaba. En mi make een duidelijk gi. Mi puengi. Isi. Fi isabi en vustang. Taki de manabi visi. De manabi a baka. De manabi a kabeza afdaya kone. En. Ja. 25 mei heb je ruimte aan occasie. We zullen goed aquí potita regeerders voor die akonde ja zo. En dat taki sanikago mo bete. Even zien. Kem look wat dori voor one memo. Mi hoe de overtijd. Wat ik kan de man voor VAP NPS dan de man met hij kan begin mi be probeer voor contact party maar party jij nu aan hita toli dus maar kan de monjo ook dat toli mo fin eenmaal la yo gwetu maar VAP aan NPS de man spawang kort geding aanhanger tegen a staatssana konde omdat de wanitaki via rechter na wet controle valutaverkeer aan transactiekantoren dat de schorting op
De vindt dat je wet no mag abi rechtskracht. Na constitutioneel hof, die de man benoemen te. Nee, moet checken wet ja zo. Trouwens, min af naki achteruit go naar constitutioneel hof de mi be oli voor kaba. En die as an no akabung de toe se coalitie oppositie draagkandidaten no voor mooi netjes. En toen next mo de man hij doen a constitutioneel hof de. Want dan a president moet go piki uit de man de toch. Maar de man be wan so NDP man be moet gwai ni. Maar jasa no wakabunde make one fout te voede dai kon oppositie seka potje maar ook to ready steady good to go. Dat de mama. Want if we come to ya bit to kampu sama de uit de to kampu deskundige dat go teke libi do voor you sewa wang. Dat die mino denka president wani doen zo openlijk. Isi? Daarom make a waya hi constitutioneel hof san de potja wanse. Dus dat de man make de madina a rechtszaak. Dus dan a zaak de moet behandelen ook toe. Trouwens, tide de bedrijfsleven en een bankiersvereniging, als ik het goed heb, de man hebben een gesprek aan a leiding voor een parlement. Maar ik zie info dat ik de wakaite. Maar ook toe indien zijn je bij wakaki de maike fade wani, dan de man zegt vibio. Ook waar rechter, maar we zullen dat later horen en niet al op van de gomitja weekend. Vata ki de waka. Woensdag passa, tegen woensdag de man be abi kans voor go. Check de gegevens na een onafhankelijk kiesbureau. De man be poti ding. Allee, je go controleren vala zambung. En de man go controleren. Daarnaast de man bem gi bakadi de man lukwala de pampira. Teka besluit. Sama sani bung, sama san no bung. Isabi. En voor de 20 partijen die schrijfde in, die registreerde naar Centraal Hoofdstembureau. Zo heb ik vorige week dat hij bekend. Dan voorvoeding, de tijgeren tagi, jammer genoeg, unoka doe mee na verkiezing. Dus, natuurlijk de abiding beroep, de kadu beroep, maar in hoeverre yo kisha kasi toch voor doe mee, moeten we nog zien. Maar de kiezen voor je taki, je mag doen mee na verkiezing je kom. I go straight, stem op jezelf. 21 su en ook toe de nieuwe wind. Eigenlijk ben bel John Samuel na ma voorzitter voor de nieuwe wind. Maar na van kan. Taki trouwens maar die de man go schrijven. Mino denki de man be de man chaya pampila van waarborg zo. Mino safu John afende John no vena money. Of laat me niet zeggen John. Nieuwe wind. En daar had ik de man taki me aan John abizan. Maar de man, want a vrouw, a ondervoorzitter, mi lasja en ving. Abe leg uit taki digitaal de man be op sani. De man be op sanya money digitaal. Maar waarschijnlijk de man pai. Want dat ben een probleem die de nieuwe wind. Maisha ze even no mag doen mee. Maisha geen stree. Dus dat je de voor partij ja stree stem op jezelf 21 su aan de nieuwe wind. Je mag doen mee. En wie begrijpt Maisha dat je ofetja tolja na ofikinde. Au dine bezwaar schreef ik, want hij heeft een kans voor de beroep, dat president, voor Lucas Auto mogelijkheid ja bete. Maar mij is dat ik ook gomo varen, want au gwa rechter ook toe en au meke wan rechtszaak tegen een centraal hoofdstembureau.
NDP, VAP, MPS, ABOP, SPA, PRO, BEP, Percel, Hoer, PALU, DOE, HVB, A20, OPSU, VVD, SDU, ADN, EDA 91. Die mag doen wel mee na verkiezing. Ja, die mag zeker deze even deelnemen. En die levert de kandidatenlijsten voor dit op 9 april naar de centrale stembureau, de hoofdstembureaus voor de districten, als ik het goed heb, ja. Ja, dus de partij die alles aanvoeden zeker. Dus bergi de na boto, SDU, amafo se vijay na boto. De na boto, ja mufili. Oké, de majay na boto. Dus, nou wat dat betreft, de man. Boema, ja. Nou, maar mi mek mooi te voelen. Wie stem mensen om te gaan? Mi mati John. En John, ben je ready voor doen mee na verkiezing? Maar hoe safa John bereid ze even voor zo. Sango mes. Ja. Oké, maar dat tenminste heb je dat gehoord. Dus de volgende stap belangrijk. Dat op 9 april de kandidatenlijsten moet dienen in. En dan hoor je Pilisisi. Samen naar de verschillende kandidaten. Naar de verschillende districten. De verschillende politieke partijen. Koluko, minabi sofu wat sms'jes betreft. Omdat we hebben een beetje technische storing. Ja, zo. Dus waardoor ik denk om eens aan te anga even. Maar ja, natuurlijk, ik zie den later en dan woluku ding. Nou, point toe dat woluku de dat even. Van de man etaki de sama de onder controle, de Adame Ekomoto uit huis. Dit zit mij even dwars, precies wat dwars me ook toe. Nou, de man voert a controle beter op. Deze regering heeft alleen maar idioten. Nou, maar denk je in taki zo. Hoe staat het met de mensen die huisquarantaine hebben? Ze krijgen geen pakket van de overheid, zodat ze niet uit huis kunnen gaan. Dat is wat mooi is, want als ze met taki to taki, de sama jij in quarantaine. Ja, bisama die abi familieleden kan de dikai go bij san geng. We zien de na igwenya kama igo kosu bevi maar de potjen san geng, awani nyanya de poti nyanya. Maar sama die na sama no. Eke a directeur voor volksgezondheid bij. Geef een voorbeeld taki. Ja, biso sama ne wa waitang. Oké, als sama je wa waitang da famu doen. Weet je, dus mia sabi. Dus maar natuurlijk al een mooi punt als sama ja zo haal aan. Pimbe stop. De overheid zodat ze niet uit huis kunnen gaan. Neem ik moeite tak des maar afschulden voor pai. Ja, dat jou aan taas aan doet. Ja, vrouw ja taki nee, pai ma bego, pai of nee, sanya bego doa telezuur. En toen de man, behala voorbeelden aan toe hij niet, hoe heet hij, Frankrijk, dat de man, zo goed aki, de vastelandste dat de man, pudding, voor amuyazo. Maar, asana ja, ala de san dem doe dat de, sama die jij in quarantaine, vade doe. Je begrijpt? Dus dat jou een pistool ook toe die EP. Goluku studio, hallo? Oké, nee. Zeg maar ja, bel af. Dus dat die EP ook toe. Dat hij inderdaad deze maar bij de schulden voor kopai en dem doet dus aan niet, maar ja, a gezondheid te go voort. De no paien mek den zitten zodanig dat de no man go uit huis. Maar nee, de liep des man naar de lot over. Morolek im tana oso. Als je wat nodig hebt, moet je een family friendly bellen voor konjepi. Me. Dit kan gewoon niet. Voice, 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 voice.
alleen maar grapjas. Makerij duivelpraktijk zit daar. Gridi voor grond tapu sani meki busi. Kondre suman kontrong kabana sososani. Kursaka ma winkelprijs nee saka suma na kou. Denk u dat altijd het volk blind. Houden. Het programma was goed, maar blijft te lang op 1 punt. Dank u. Hij was soms wel voetbal was aan bunto. Nee, begrijp je. Vanavond, oh no, die is al hier. Bala gili Alesi man en Kamprani in het binnenland. PVAP go bevestigd voor geek training van Prani Alesi. Denk dat ding maar ons no sabi landbouw. Maar na sabi dus na setels chan e onti. Bala gili di chan be desco tu. Minister Omeni buskondre belang aben city. Next. Okay. Look if you want to berichten. Wanneer verschijnt worden ze voor het gerecht? Nu zal dat moeten geschieden zonder aanhang. Aha. Kouluku zou biaite. O mi sefi mim go lukonten. Bouterse kago. Visie gerecht. Even zien. Middag de verkiezing. Is de verkiezing verschoven van 25 mei? Nee, de Ataki noti daarover. Over Bagili, jullie zo aan. Over Bagili, jullie zo een voorbeeldfiguur. Samen Arki Aladei mano. Je Latina lik pres, je denki. Want amandat nego morgen in assemblee. Je blijft zitten er. Na a voorbereiding. Mi actie pardon kato. Na voorbereiding man. Mek je do piki so lati. Oké, nou, die Maleisië. Oké, ik probeer voelen contact dengan John Samuel ya, ma. So je ke
Wat ik ama even wandang. Oh, je vawa kaso dat ik mijn partij nog kan doen mee aan verkiezen. Maar schijnt niet te lukken. Nee dan, we sluit af. Ja. Oké, intussen John Samuel zend je een betaalbewijs jou. Dat je maar een paar voor doen mee naar verkiezing. En Mika bellen mama dan over 10 minuten. Dus we wachten John even. Met eigen samen kiezen jij. Mensen je een betaalbewijs voor 96.250 voor centrale bank. Kwitantie storting in contanten. Dus dan. De man dat je de pay. De nieuwe wind. Oké, maar nee, dat was niet voor John. Maar go piep. Ken piep look zo de John pay. Kwitantie. Maar ja. Teken on te aan bij de precies. Nee, dat was actie John was 24 maart. Ja, dat John go pay lati. Ja toch? En dan tegen 21 maart. Zat daar bij de 21. Ja toch? Teken zat daar maar bij me registreren. Dus John was laat. Ja, maar bij lati. Maar ja, maar dat geeft ook je 10 minuten. Go, loco. En dan ik daar een poco. Ik heb daar een poco. Dat wordt ik aan John zo meteen zo te poco. Ik heb daar. Of Kem loco. Kem bel John. Kim kan bellen man direct. Ja. No, dat me kan I go. John Samuel, de live tapa radio, anga bagili kintaki faigo. Midday, Fabio. Alasani bung. Ja, maar ik wou gaan even daar doen. Ja, jij niet hoe raast stemmen. Sama mi? Jij? No, maar zei hem, jij niet hoe raast hem. Nou, maar actie dat je ino, jij niet hoe raast stemmen. Oh, je bedoel ik hem, jij niet PC of de one? No, maar bedoel jij niet PC, want die partij, kies ons dat die partij mag doen mee, toch? Ja, maar we zien kies aan ons dat is aan paitaan, voor jij. Boko je denkt dit aan dit. Oké, maar... Na formeel PC de maar informeer me omdat een stuk bij ontbreekt toch. Maar van doe contact als stuk de ontbreekt dan. Ja, maar hij boem voor. Nee, ja, nou dat is Sane. Na judo, aan voorbereiden bij de wel. Hoe actie alle denta mogelijkheden, hoe actie hoe kan doen overmaking, maar denk je wenkt op een laatste moment expliciet dat je na chai moet jij lala money go start. En dan money de voeren voor chai na voor go start zo lees. Is dat toch?
Nee, you go do laatste moment. U go do a banket tapu wan you. Maar dan nou, push you do dat den coronavirus regel die den poti. Ja, bank tapu 12 voor you. Affair bank tapu 12 voor you. U go do na 10:10. Maar na eigenlijk wan you abe tapu wanga desa mataki mooi. Isabi toch? Nee, dat is oké, geen probleem. Maar dan nou, ne ubelanga CHS, nee, dat is ja. Meke ugo, nee, dat teke stukken, want ge wabego mo. Nee, dat teke stukken toch. Nee, dit teke stukken. Nee, hoe tijger dat ik nabi dat. Nee, dat is niet erg. Jo teke stuk, jo, dat wil je voor de veda. Je begrijpt toch? Dus, ana wa lausan you do, en mij een krim verstamang, mij doe lausan niet. Dus, snap je dit? Dus goed dat je gaat netjes aan die beroep overleggen, bewijs, dan alasani zet hij dus. Ja, natuurlijk, omdat zij de ammonie kon stort alsnog. Die zit ik ja zo, voor voorkomt. Voorzien ik om overhouden, met Bali de Samaudi en de Samadi Sabi de nieuwe wind en de steun nieuwe wind. En dan die de bereid voor steun, godo de nieuwe die sta kongete. We want actie want sani omdat, ja neem ik kwalijk. Maar ze zijn een frequentie voor associëren radio, wie kan geven, voor mij alle programma's ook toestand. Nou man, come on, 99.7. Maar ben sabien, me moet eerlijk toch? Ja, die kie jij volg. Nee, maar isabi bumfurusa ni me abe do this day. Ano fosim saka kwam konde, saka do fu den ta mang saka kwam konde fu do sani gim konde. I begrijp toch? A kom kontang ana pem kompe. Ja, dus asan di mo antaki. Di ugo udu sani mo inen baka dati dia pisifu. Ja pisifu inschrijving. Den teke a dossier voor me. Dan nou dat je kon kiezen bibi toch? Ja. Wat heeft me na? Wie betaalt boy? Dat je aan teken dossier. Omdat me bellen a secretaris voor CHS, mevrouw Levant. Ja, secretaris, zei ik dat je moet samen, als u geen betaalbewijs heeft, moet u zich niet aanmelden. We gaan het niet aannemen. Maar toch, dit is stuk aan deden. Maar toch, dit teke, die den teke. Nee, dat is een figure sa manke. Nee, o maar restu ta papisi de want to sa ki wa bia money. Nee, no sami do. Nee, menga de juristen voor mij, menga mijn juridische team. Nee, hoe ze dan bestuderen kiesregeling. Hoe go to check staan if waarborgsom, if abi beperking voor storting beperking, if abi deze, if abi dat, if u storta money openen baka, if tenzij uno deel mee. Isabella de sotan dat is toch? Nee, hoe bestuderen boom. Nee, hoe zit dat u kan storten te. Advies komt uit dat u kan storten te. Nee, baka dat die. Nee, hoe gaat centrale bank Amunde vieng. Dus Amunde 23. Denk je naar Amunde 23, ja. Ja, mijn betaalbewijs wie tap op 24. Want met eigenlijk is maar dat je zegt, ik geef me overleg voor bewijs dat je maar money probleem. Nee, dat moet niet een probleem. Want dat zijn je gaat naar bank 23. Baka je te gaan beslissing. Nee, a bankpersoneel voor centrale bank, dan heeft je contact twijfel, dan sabi if u mag stem, u mag stort dan monete of u aan stort mo. Because deze 21 aan registratie bij registratie, maar dan moet je nog een beperking als storting. Nee, u go na a bank, nee, die u zit aki dan sama twijfel. En u biabi ting ete fudusan en u taki je, dan moet dat we trekken u even terug. Dat die we trekken u even terug, dat we go raffel, dat staat niet uit. Alle de artikel, vaden kiesregelen, die sangen dat die. Nee, moet die raffel uit Tjakaba. Nee, dinsdag moment 24, nee, Uchaigo Saka. Gaat u starten, utaki ja, dus we gaan twijfel mo, because u vinden de stanika, nee, hoe lang de money giden? Nee, denk je, u betaalbewijs? Nee, ik denk je, u betaalbewijs, nee, u poebe, Uchaigo gi CHS. Maar CHS no bo niet te gaan in ontvangst, omdat het proces bij de gaande eter inzage leggen. Ja, dat is het. Die stukken voor zo'n go luku. Bueno, en ook toe, u ga OKB voor ter inzage leggen. You go luku. Alle den taas zijn voor de complete behalve betalingbewijs en dat is normaal.
Bueno, ne uluko chakaba de action se if one luko futa parte, utai gide nei one of them hande wa iluko ini ta sama ta Kuku. sama wa janga de sande. Wa nyu sama wa binyung karakter u de tafas u de apart. Maar zijn de vrij normaal, man, John. Ade openbaar, toch? Dat is een probleem. Am mag de openbaar maar hij interesseert me. Dus mi no de van natuur dat. Dan nou, bim se kan je zo chakaba. Nee, hoe komt het? We wachten rustig af, want baka, verder foukisha antwoord ja zo dat je wij doen mee. Dan binnen de artikel aan dit takje, ja, een periode voor 7 dagen voor zeker is dat niet. Voor je kan doen alsnog mee het in een verkiezing. Ja. Dus dan, me am collega, want stel dit maar gerust. Me want tegen den takje, enige zijn die man ke partij. Na money voor stort, na nou moet go stort, na bewijs en me sende en give via app. Ja, toe, dat hem tegen de sama doen. Je me sende en give via app, STV bel me sende en give STV via app. Dus sama actie me voor me kan een pikje video, radio, 10, TV taki jos en nou app give me, dan nou ja sende kwete. Maar omenta sama bel me ook toe, me stelde gerust, me garandeer den taki na money no stort. If one fout make dan een proceduurfout. Maar een proceduurfout de CV als je kakaba en hoe de bezig, wat hoe de bezig. En verzamel stukken opnieuw. Hoe jij een complete go sakagi den ja je door die jogi waar ruimte. Ik kan denken dat ik nieuwe wen doe mee, dat ik nieuw inta zo nieuw inta iwai. Ano kan toch? En hij ook, maar dat doet het in staan niet. Nou maar amoni be moeilijk voor vinden, John. Zeker ik heb ik partij toch? Amoni furu. Abe moeilijk toe missie, me amule. Ja, die gaan sponsor, John. Sama mi? Jij. Nee, mijn ondernemer, aan mijn eigen ook om je doen. Aan mijn eigen ook om je doen. Mijn ondernemer en sana ja zevi. Mijn begin ondernemen, mijn pombedrijf en sana ja ook toe. Dus dan, me doe mijn eigen sani. Ja, je wordt door, dat ik zo toe ook om je doen. Maar voorlopig wat in een stadium de. Maar mi wan Maar na ondernemen money je pot ik politiek. Ja. Oké. Ja tape si mi man konkori utaki na disanga dati. Na do fu mi ondernemen money ne mi pot in politiek omdat mi vind taki mi offer op ja volk en do fu mi tak mag de van volk ook toe. Mi den type politicus dat mi denki mee aan haar volk, mi go mee aan haar volk. Want de regels, de punten en de regels, de Sansa de nieuwe winst die van plan te doen. Na duidelijke sanigi a kleine man. Wat simpel voorbeeld me met tak over een realiteit bij een partij. Te wordt delen mee, if a volk kiezen de nieuwe winst. Ik heb voorzitter, me takken een voornaamste sani. Me nou teken DNA salaris. Me ofika in een organisatie. We poten een commissie die moet gebruiken. Alle moet gebruiken die de sociaal zwakkere. En de wanda. Dus ik heb mijn eigen onderneming. Ik heb money na die money me go in de politiek. Adi me heb money ne me go so itaki akang sonde taki akang wantafasi. Je begrijpt? En voor God drapen, na voor je epideng tasama, de sama voor you, de sama voor konde mogen makkelijk. Bika lanti abi middelen voor dat. Dus dat na den bepaalde punten. We wens bijvoorbeeld voor stoppen alle de ex-ministers toelagen, de spookambtenaren, noem maar op. Want tel stop de zande dat ook je de sama die hebben van nou de mogen makkelijk. Maar tolanga we tang pa de zande, we tang kutu na motaki monia de. E fu monia de saide meke de teke sama wo kwete. Dus meke u kaba fu holi u sefi aspotu, meke u do eerlijk. En mi wangi sama die de van plan fu gwa in politiek, mi wani adviseri taki. Tetei monitori voor si go. If you want make money, no go in politiek, go onderneem. Politiek na van volk, and for you. If you go politiek to go make money, dan je moet taking na volk money je go take. Dus als someone taigi imbala, en mi breiti dat ibel, make de sama sabi, make de je. If you have een vraag, nou mi de open voor pikken je vraag. Tuurlijk, mi heb altijd vraag bij, dan ga ik idee door. Maar logo, op is dolly bij taki. Oh, mooi dolly voor. Ambtenarij, dat die awang de maitaki taki na waterhoofd
Ikataki. Maar sanyu wen denki wan stop de salaris aan ala yo kisi te maken aan juridische san. Deze man vindt het taal ook to. Want ja, man edu wan se da edu atase. Fare sama ook wel ook. Van nu wen to zo gugia werkgelegenheid dan. Gide sama die na woko kaba en de ambtenaar die het aki eventueel die kan vloei af. Lukono, Sawantaki spookambtenaar. Me denk ja de duidelijk. Spookambtenaar wantaki. Asama, adiaini a betaalrol. En hij kon nooit woko maar kisi money. Well, wansama di na woko naaf kisi money. Dus ino man kisi juridische problemen gaat to want. Nee, maar wacht, mi akoti, maar a realiteit is dat je mensen maar douzu dankzij a politiek toch? Nou, Ja. even trek deze maar de kom bakken dan. Vaya dan deze maar die dena positie de kaba. Dus Ja, daarover me hebben. Maar luister, de sama die politiek pot jou zo, je chai kom baka. En tewe taki je vloei sama af. En alles sama je poe, ja bison sama die jou zo na, omdat daar gezondheidsprobleem. Ja bison sama die jou zo na, omdat kan die hebben een gehandicapte picking. En na picking, de normaal vinden ze ook ja picking na enige sama die moeilijk kwam picking. Maar sama de ambtenaar. Dus je hebt situatie die in nou man verwijderen, in nou man kengi. Je hebt voor accepteren en holy en sogodo, omdat dat die de wan voor de enige fasie, omdat hij niet sanang, den handicap toelagen die er bestaan. En als zij voor solugo piking via piking gehandicap. Je begrijpt, alles sama die beperking, den toelagen den zij. If dat die de wan tegemoet komen, ja sama, omdat dat bij jij ambtenarij, maar vanwege het feit dat wan gezondheidsprobleem, omdat gezondheid naprijst, dat die natuurlijk een leider idee bewust voor een volk, voor een nood, voor een volk. Hij is een sociaal mens, dat je lukt en zo te doen. Maar je hebt spookambtenaar, je bestaan, maar ambtenaar, maar je doet een onderneming gewoon, je doet een taas aan. Je denkt, maar je hebt poe, je hebt poe, en dat je hebt problemen in je systeem. Nou, daarover me abien, over taas aan me abien. Is dat toch? Dus, en die weet dat je ook toe. Je kiest een juridische probleem aan een stopzetting. Aan een stopzetting voor bijvoorbeeld de toelage voor de ex-minister. Ja, de minister mo. Dat want dat je inaugo gewoon dat je stopt deze money. Per presidentiële resolutie. Ik kan teken een tijdelijke beslissing dat je deze stop. Dat bakken dat je met een wet dat je deze mo. En dan gewoon je go dat je kiest aan bagba dat je kengi. Ik heb van dat je nou. We wakker via de passie. Let je van regeren je met een wet voor de bepaalde zani. Als zo de nieuwe wet go, we kunnen de wet voorstellen dat na swamugo. En Apollo sabite we kunnen de wet voorstellen. Is dat toch? Wa igwape fugo si don pe konku man. Awo ko we go via po yo ko yang kwa ni we went voor contact een kandidatenlijst. Ja, nou, ik heb dit aan, man. Ik begrijp en minotaki, een kandidaat voor mij moest zijn salaris af. Maar sabi een economische situatie. Maar mij persoonlijk, ik ben voorzitter. Mij persoonlijk, ik ben leider, die hebben visie voor partij, ja, voor chaya een nieuw winter, voor chaya een nieuw beweging, voor mij kan ik op een nieuw fasie, op een kring fasie. Baby, me bala, baby, me les pekarki man. Mij doe alles aan voor me voestang, van nieuwe winter woko. En mij kibi, mij wei masker. En nou lukt me voor wei masker. En nou def voor mijn natuur. John, meu save up is jou, extra meu saving. Ik moet even met elkaar samen confronteren. Me voor mij apoy, me zaka woko damgwe. Omdat me taigi wasani, u alamala, u de mede-eigenaar voor sanang. En alles sama die kisi one mandaat, minstens one mandaat, voor go pube. No asama die go tonde en al het postong, of u tweede of u derde. No one voor them perfect. Van mij go ja mis even perfect. Maar nou een kans me ook kisi even volk laten toe door stemmen op John Samuel. Nou een kans me ook kisi voor go proberen. Dat me go pube ook toe. En voor de sandi me go pube if fado me anga do fa volk. Dan tangi voor gadu na pe ube wanyeng. Dat we go do. Maar voor mij go pube, nee, mi no man doen a blijk uit dat na zomaar mi go hoorde sama voor de gek. De no moet stem gi mi mo. De pot me a wanse. De moet stem gi. Maar no one man no de adi kan taigi taki baya man de tanga mo man de nee. Na one man de adi gwasko voor ton president, voor ton minister. Wel u gwasiko, voor een bepaalde niveau, voor een bepaalde kennis, voor een bepaalde situatie, me kan doen CV voor, voor safa go omangeng. Voor safa go omang a staatsorgaan, voor safa go omang a administratie, aan ala de sande. Maar sama gwasiko ja voor ton president. Je verstaan? Ja. Dus allow de mede-eigenaar voor sanang, maar once aan je moet vergeten. A stem, a recht, a power, moet de na volk, moet na volk.
John. Maar power no dena volk no. Peo kandideri, en zo district. Mij maar wij met de lijsttrekker voor Nieuwe Wind. Je neemt op tegen Bravo. Mij neem me op tegen Noah Sama. Mij go give me district. Maar Je go alleen give dat je district. go via de Nieuwe Wind. En alle man hebben eigen structuren go via een partij. Nee, maar wie is waar je maar je ziet het toch? Nee, waar is het hè? Dat zou Maar je die doen. was voor mij voor mij. Wel no, maar dus Nee, man kiezen voor stem toch? Lukuno, na volk je bepaald. Mm. En wanneer hem sabi de Nieuwe Wind, unai bespreek sama, wai takita man toli, na sauman do we taki. Wai gita man, wai kaita partij ning, ai niet do fu wi toespraak, ai niet propaganda, ai niet alles aan fu a karakter fu unai kaita partij ning. Nou, one partij ne we kai. Oké, so lees je voorbeeld die heb voor Hali, maar in voor kaisa maning. En dat is een motto voor Nieuwe Wind. Unai go tegen sama, we go get district, maar dina na somen passie de je leigo na Rome, dus dat we waka via passie voor Nieuwe Wind. Uno musu fu waka via a passie voor ibi wantawang. If you have one visie en een visie voor biggie en een visie voor club angasa, je district, je woonomgeving anga, je komt de abi panodo, je mag op het tampo, dat je po een sani wa organisatie, meke een groep sama fusta you, dat groep de meke een taakgroep, dat groep e kom op biggie, dat we gogi wan sani. Leider na swai meke, leider creëer enthousiasme, leider creëer vrede en dat we go. John, Ja. zijn je verwachting? Die Nieuwe Wind, dat op 26 mei. Mijn verwachting dat ik Nieuwe Wind kom, a volk vertrouw toe, en a Saul Taigi de Saude van plan voor doen, dat ik a volk vertrouw toe, zoveel als mogelijk voor kan ik deel uit van Nationale Assemblée, per de wetten meke, voor je luku mee, voor je stem mee, voor je meke wet mee, voor kan libi comfortabel binnen een maatschappij die de kai Republiek Suriname. Bika wet na libi samai meke, voor kan libi boom binnen een maatschappij. Wet en dat tasa mai meke na libi sama. De sollicita wa met meke tjana pas, dat we kan go luku sa om pas toe of pas aan, voor kan meke u kan libi veel beter in je maatschappij. John, druk je uit aan die zetel gimme, zijn verwachting. Je durft? Pardon? Druk uit aan die zetel gimme, je verwachting die de Nieuwe Wind. Nee, code eerlijk. Je moet stellen me een vraag die hij zo ik naar den we den, hij niet realiteit toe de. Nou, realiteit met actie toch? Oké, a realiteit die me een pikkie, als aan die actie me de nou, if me moet pikkie wat realistische antwoord, me want taigi taki te gwa verkiezing, ik kan dus say wani zolang een resultaat akwado, you no man taki, you mag verwacht wansani, maar ook toe, you no mu abia arrogantie dat die voor taki afresi. Want ik heb vijf dagen van mij goya, me vito mi se me bibi sa me do. Daarvoor me geven antwoord dat me taigi taki me verwacht den 52 zetels. Bueno, dat je laat op, dan realistisch toch? Pasa ala se toe die dingen. Bueno, me verwacht taki, adi me bibi ai ni me plan me me go. If je actie me sama winnen verkiezen met taigi de Nieuwe Wind, je mag laat voor me, maar omdat na mijn project, na mijn visie, me bibi ai ni do voor mijn visie. Maar voor me de realistisch, dan te actie me sama winnen verkiezing, dat je op ikitaki, na sama a volk die een meerderheid voor Douansani, of voor een coalitie kan zetten, nadat die winnen verkiezingen zo impiki, dat na realiteit van Oké, dus we poebe, ik heb alles aan mijn poebe, dat we lukken aan volk ook. Na volk, het wel lezen naar volk bepaal, sama wani vertegenwoordiging aan je Nationale Assemblée. En hij niet de resorde. One laatste vraag het voor si mekego. Wat wet teke a sata moest de heel veel commotie en je kon over een wet de je politieke man Nieuwe Wind. Van je luku a wet ja zo. Luku no, if you luku gwanga baka isef je sitaki, mia na waman je kwai ni media gemakkelijk. Mina kwai ni media gemakkelijk omdat me luku sani fini. Minot miam koli, minot teke mi holi mi bezig gaan mi inschrijven, mi deelname. Minot teke mi ting, neema wet door ete. Baka te mi teke mi te neema wet door. Dan me meke contact aan hij baka fum sagi mi mening, futeo taki daarover. Hoe kan, je begrijpt? Maar voor de sani samie je,
de mino lezen persoonlijkheid, dan nou niet doe uitspraak over een wet dat die. Maar de moesu sabi saden do. En voor abi consequentie, gadu sabi a volksefis a sabi, bika oude duidelijk wa wet aan okibi sani, alles maar ulezen. Dus kou luku van den sani de, maar mino man doe uitspraak erover, dat mi sefi aan nemen door. Want dan, alete mi sefi ook wa in alolo taki systeem, dan mi ye taki, mi ye de kote ke valuta usu, mi ye de disi, mi ye, isabi mi awangwa ini de sandat. Oké, John, goed dat je vindt dat je de nieuwe wind, de samana voor de nieuwe wind, paye money en de maar of voeg deze aan toe gewoon een keer van kiesregelen, gide maar een ruimte voor Ja, dat toe. hij ja tweede instantie. Abu, dat je John, want je die mo van we en dat we volgen hier. Hij wordt ook mijn brada. 100. Je me baro die ook toe naar hier staan. Meke de holiday de cool ook toe aan coronavirus staan ja zo. Meke de volg de instructie, meke luko san pasa. Wan sani mim taigi ding, gado chayu pasa. Meke de holiday de rusten, gado chayu pasa. Meke de jauzu, meke de tambegi, wist de nomangwa kerki, meke de tambegi. Gado fu begi wan persoonlijk sani. Dus wisi begi auzu, ja go me leisha kerki. Lip datigi gado na gado oordeel, na gado abia laatste woord. Dus coronavirus nabi laatste woord ta ini sernang. Maar na masa gado di meke helemaal lang agon tapu. Ni abia laatste woord ta ini sana. Dus meke de sana mano vele. En na verkiezen toe, meke de steun nieuwe wind. Dat je van nieuwe wind te denken. Bika door de fopo. Mileli Sani, John Samuel, en een nieuwe wind. Wabi nationaal en internationaal. Kennis en ervaring. Dan tangifi. Abu, Otaki. Yes. Thank you. Yeah. So, dat is de John Samuel. Je dat gaan man. En dat je dat de man om een keer gebruik voor beroepsmogelijkheid voor voegeding santusang e ontbreek en ala man be dat John aan een nieuwe wind na bia money so kali die de man go suku voor kiezen aan die mofu maar je John geen tolly faz aan die waka en dat dinsdag de man go start aan money dus de man o zeker voor voegede stukken voor de bij. Ja, goed, om hier denk ik wel sluiten af. Pam, pararam, pam, pam, pam. Kindaki voor die. Ja, heb je een mooi die weekend. Even gaan staan de 8788547. 8788547. Ik kan informeren. Ja, later in bakat na yo kisha akintaki voor is dit op tv. Ja, dat ik kan ook dat hij het gewoon lezen en natuurlijk deze man voor tv die hij volgt radio zo dat hij volgt dat hij ook doet op tv. Ja, en tama dat jij ja herhalen aan programma ja tv ook toe. Hello voor jou. Goed, hebben we een mooi sweetie weekend alvast en dan we met jou even monebaka voorzichtig was hij aan op tijd en tausu na wat apesi tausu. Ina san je go zo goed. Dus dan hol jou zo. En dan we vetten samen aan coronavirus. De money aan een nieuwe aflevering. Tapa Radio.